Goedemorgen, mevrouw. Goedemorgen, meneer. Heeft u het gezien, de monoliet? Ja, ze dekken overal op, hè. Ah, wel. En nu in Nienhoven ook, hè. Mooi, dat is hem, ja. Amai. Een kunstenaar beweert dat het kunst is, dat het van hem is, maar u ziet dat van hier, ons maken ze niks wijs. Nee, ons maken ze niks wijs, nee. En weet u wat dat dan wel is? Nee. Het zou een communicatiestation zijn waarmee we verbinding kunnen leggen tussen de aarde en een andere planeet. Dat vind ik heel goed. Ja. Voilà. Ik ben er niet gek op, zeg. Nee, je moet er niet bang van zijn. Sharon, u mag er eens tegen spreken. Misschien komt er contact. Het is 80 miljoen lichtjaren van hier, dus het zou kunnen misgaan. Maar probeer maar eens. Hallo, Gunther. Hallo. Ja? Hallo, met wie spreek ik? Met Marielle. Marielle, u spreekt met Mo van de planeet Sirius. Amai. Ah, ja. Het is van Monoliet, hè. Monoliet, ja. Het is heel leuk voor ons om te kunnen communiceren met mensen van de planeet Aarde. Amai, ongelooflijk zeg. Ja, wat weer is het vandaag? Het weer is hier zeer warm. Het is hier 340 graden. 340, ja, dat is al iets. En niet te veel vreemdelingen. Ja, ik hoor niet. Dat valt voorlopig heel goed mee. Ja, wat doet dat dan de hele dag? Ik ben soldaat in het leger van Sirius. Oh, hola, proficiat. Als het ware een Sirius-strijder. Ja. Ja, het is niet goed. Mijn huis is ontploft. Oei. Ja, ik heb geen huis meer om in te wonen. Ik en mijn gezin. Oei. Ik zou graag weggaan van de planeet Sirius en misschien naar Nienhoven komen. Zou dat iets voor ons zijn? Ja, dat is gelijk de meeste zeker en dan geld vragen. Kom naar België. Mag ik tot bij u komen? Ja, zeker. Ja, hier is goed voor te leven. Oh, dat is chic. Dat ze mag niet blijven. Ze moeten niet komen. Nee? Nee, niet. Geen buitenaardse wezens. Nee, niet. Eigen planeet eerst. Zeker weten. Ja, u bent er echt van gedaan, hè? Ja, ik ben. Zijn huis is ontploft. Die heeft dus niks meer. Die mag van mij zeker langskomen. Ja, maar het is wel een buitenaardse. Dat geeft niet. Nee? Nee. De vraag is, ja, als ze hier komen om te werken, gaan ze willen werken? Ja. Ik ben altijd blij als ik nieuwe mensen leer kennen. Dus. Het zijn eigenlijk geen mensen, het zijn buitenaardse, hè? Ja, dat zijn ook mensen, hè? U hoort het, de mensen hier in Nienhoven zijn echt onder de indruk van de buitenaardse. Ja, echt waar. En ze zijn welkom, ze mogen altijd naar hier komen. Zeker, en vast. Ja. Ik zou de eerste zijn voor het helpen. Voilà. Een gastvrije gemeente, zoals we dat al wisten eigenlijk. Ja.